Het rennen staat intussen op het zegde plak dat het gaat om meest populaire sporten in uw provincie. Haast 80.000 Friezen doggen aan het rennen om fit te blijven. In de leeftijdscategorie 25 rond 44 jaar is het zelfs de meest populaire sport. Wees je eigenlijk wel dat mensen steeds minder tijd krijgen om te sporten. Maar ze willen wel gezond en fit blijven. Het hutrennen is eigenlijk een protte individueel. Het is vanuit huis starten. Er is geen verplichting om naar een sportschool of naar een sportvereniging te gaan. En onder begeleiding van de apps, bijvoorbeeld Fit met Femke, maar Renate Wennemars, aantal apps binnen, kiest ik natuurlijk een hulp te doen. West rustig in opbouwen kist en west die conditie en gezondheid eigenlijk heel snel verbeteren kist. Ook het verenigingsleven profiteert van de hype. In 2006 stelde Friesland 10 hutrenclubs, dat binnen er intussen 18. De Atletiekunie is vanzelfs blij met deze groei, maar zo graag zien dat meer mensen de oerstap maken naar een club. Wat de Atletiekunie pretendeert te doen is aan te geven deskundige leiding. En dat is toch iets anders dan dat je een oortje in hebt met mevrouw Evi die je vertelt wat je moet doen. Want die praat wel, maar niet tegen jou in zijn algemeenheid. En hier kun je je persoonlijke vragen bij een deskundige trainer neerleggen. Expertise mij er dan wel wezen bij de clubs, maar mensen willen toch zelfs bepalen welke tijdstip ze sporten willen. Bij de Atletiekunie wordt nog werken aan een plan. Hoe dan ook, ze binnen optimistisch. Als wij het voor elkaar krijgen om in 2 jaar van 15 naar 20-25% te gaan, dan hebben we een hele mooie stap gemaakt. Waarbij natuurlijk half 2016 met de EK in Amsterdam het vliegwiel moet gaan komen. Zowel voor de baanatletiek als voor de loopsport op de weg. En dan weet ik zeker dat Friesland voorop gaat lopen. Gewoon al vanwege het feit dat hier al heel veel initiatieven genomen worden.